Hallo allemaal! Leuk dat jullie kijken op een nieuwe vlog van Eefje Bleefje. Vandaag is het derde dag! En ik had zo'n leuk idee om voor de paardjes een paardentaart te maken. Maar hoe moet dat nou eigenlijk? In deze vlog horen jullie dat. Blijf kijken! Ik had dus het idee om een paardentaart te maken, maar ik wist helemaal niet hoe dat moest. Dus heb ik op internet allerlei ideetjes opgedaan. En dit zijn dus de ingrediënten die ik voor mijn paardentaart wil gebruiken. Zullen we snel verder gaan? Ik heb brood als bodem gekozen. Maar je moet wel goed oppassen dat je oud brood gebruikt. Want als je gewoon normaal brood gebruikt, dan wordt het een klont in een paardse maag. En dat is niet goed voor paarden. Dus mama heeft mijn broodjes even in de brooddoos gedaan. En nu zijn ze lekker knapperig. Ik doe het zo een beetje dat het de vorm goed is. En ik heb wit brood en bruin brood gekozen. Dat ga ik dus als bodem gebruiken. Zo, ik vind dit wel goed. Het is een beetje propperig, maar we kunnen het er wel mee doen. In de vorige vlog hebben we ponyritjes verzorgd voor de dierenlin op Urk. En toen hebben we als bedankje een heerlijke zak kruidenmuesli gekregen. Die gaan we dus ook in de paardentaart doen. De kruidenmuesli ga ik dus nu bovenop de broden doen. Natuurlijk wel dat het goed verdeeld is. Dus overal wel een beetje. Ik denk dat dit wel genoeg is. Nu ga ik er een beetje honing overheen doen. Zo. En ik denk nu dat we wel met appels kunnen beginnen. Hij wordt dus al best wel mooi. Maar ik heb ook nog banaan en peer. En dat gaan we dus ook in doen. Oh, ik heb een leuk idee. Een parmaan hoor. Oh, we hebben ook nog suikerklontjes. Dat is echt heel slecht. Maar voor een keer kan het wel. Die gaan we dus ook tussen verstoppen. Ik heb er zelfs te veel gesneden. En nu de peer. Die vind ik zelf ook zo lekker. Oh, we hebben ook nog witlof. Deze taart wordt veel te groot. Mama, zullen we anders de witlof aan de konijntjes geven? Goed idee. Zo, de peer is ook klaar. Oh, bijna mijn suikerklontjes vergeten. Maar waar moet ik die nu nog neerleggen? Ik heb een ideetje. Eentje daar. Eentje hier. Eentje daar. Eentje hier. Eentje daar. Eentje hier. Eentje daar. En eentje daar. En we hebben trouwens ook nog worteltjes.
Dit wordt de grootste paardentaart ever. Die gaan we ook nog even snijden. Ook nog een beetje sla om het af te maken. Oh, hij is af! We zullen de paardjes ervan vinden, maar eerst even opruimen. Mama, ik breng de ezeltjes ook nog even in een worteltje. Ja, die staat zo lekker naar je te kijken. Hier ezeltjes. Voor dierendag. Ja. Yeah. Dat is geregeld. Zo, terwijl Luvina aan het opruimen is, geef ik de konijntjes lekker wat extra's. Chris hier denkt dat hij ook een konijntje is. Ja, eigenlijk wel een beetje. Hè? Hier Chris, jij krijgt ook een wortel. Ja, jij hebt taart. Het lijkt me een beter idee om taart even over de trek te verdelen. Want zo heeft Pieve natuurlijk alles op en dat is niet de bedoeling. Pieve klaar. Ja. Best wel hard hoor. Zal ik het even doen? Ja. Oh. Ik vind het nu ook wel een beetje eng worden. Yes. Hou jij de camera vast dan. Daisy! Op. Vond je dit nou een leuke video? Doe dan een duimpje omhoog. En vergeet niet te abonneren. Ik zou het ook heel leuk vinden als jullie ook even in de comments zeggen wat je ervan vond. En... of je dit ook gaat doen met je eigen pony. Tot de volgende keer!